Ik kan alleen nog zeggen dat we in dit geval ook contact gehad hebben met FC Twente. FC Twente was zeer verheugd over dit initiatief en had graag hier willen zijn. Onder andere is over gepraat om de selectie hier te hebben. Of in ieder geval een vertegenwoordiger van FC Twente. Wim Jessen die heeft het geprobeerd, is helaas niet gelukt. En de reden is dat FC Twente vanavond een uitwedstrijd moet spelen in MVV. De afstand naar Maastricht is natuurlijk behoorlijk. En ze zouden vanmorgen om 12 uur al met de bus vertrekken. Dus helaas is dat niet gelukt. Maar meneer Hellinga, ik zou u willen vragen, van, onthult u het bord? Is Sinterklaas er ook bij? Ja, Sinterklaas, dan beginnen we er maar aan, hè? Ja, dat is goed, meneer Hellinga. Overheid en kerk. Ja. Aflet. Oh, u heeft het veel makkelijker dan ik. Ja, dat is zo. Oh. Tussen het amateurvoetbal en het professionele voetbal. En waarbij het amateurvoetbal, naar mijn mening, toch de boventoon voert. En wel om de volgende redenen. We weten dat duizenden en nog eens duizenden met het amateurvoetbal bezig zijn. Maar we weten ook dat het professionele voetbal vaak de meeste aandacht krijgt. Financiële offers moeten daar vaak voorgebracht worden, ook door overheden. Om dat professionele voetbal gaande te houden. Er worden grote bedragen aan verspijkerd, maar in het amateurvoetbal gebeurt ontzettend veel door vrijwilligers. En ik hoop dat het ook zo door moet gaan. Maar het accent mag wel eens wat meer bij het amateurvoetbal liggen, vooral in de media. Ik hoop dat FC Twente een centrale plaats inneemt binnen de regio. Al is het zo dat ook Heracles en Go Ahead Eagles een belangrijke rol spelen. Vroeger was vanuit Marco ging bijna alles naar Deventer toe. Maar Go Ahead, nu gaat dat ook veel meer naar Twente toe. En u heeft zijn doel om Twente te laten uitgroeien tot een club op Europees niveau als we naar 1992 kijken. Ik hoop dat ze daarin zullen slagen. En als ze daarin slagen en mee zullen draaien in de Europese competitie, dat betekent dat ze daarvoor ook een goede accommodatie moeten hebben. Die accommodatie is er nu nog niet. En we hopen dat dit bord mede aanleiding zal geven tot meer actie binnen Twente om FC Twente te maken tot een topclub in Europa. Ik geloof dat dit initiatief door u hier begonnen, dat dit een uitstraling mag hebben, ook verder in de regio. En dat we er met z'n allen in zullen slagen om FC Twente die plaats te geven die we allemaal graag willen. Ik dank u. Ja, hierbij is het officiële gedeelte afgesloten. Ik nodig de genodigden uit tot het nuttigen van een kop koffie in onze. Ik verdwijn. Sinterklaas, u heeft het nog druk. Ja, dat kan er niet bij. Nee. Dank u dat u hier geweest bent. Maar hartelijk dank voor de gelegenheid. Ja. Het was me een waar genoegen. U bedankt. Dag Sinterklaas. Het beste, hè? Het gaat u goed. Ja, het gaat u ook goed. Mooi zo, tot volgend jaar. Jij nou, dit is Sinterklaas volgend jaar. Lekker hoor. Ja, uit de persoon. Goed voetballen van het jaar. Ja, altijd mee. Ja? Ja. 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 Ja.
Ja.